staan hier aan de Dorpsstraat bij het prachtige beeldje Hurkende Vrouw. Het beeld is in 1989 is het hier geplaatst. En natuurlijk eigenlijk wel in het kern van Castricum, want het beeld kijkt uit tegenover de hervormde kerk staat het en tegenover het eethuisje. En dat is natuurlijk een prachtige plek, wat aan de ene kant natuurlijk heel tegenstrijdig is, want het is hier wel in zo'n hoekje weggemoffeld, waardoor ook veel mensen er voorbij lopen. Maar zeker is dit beeld heel erg de moeite waard om hier dus wat langer bij stil te staan, omdat er wel degelijk heel veel symboliek en een bepaalde boodschap eigenlijk achter zit. Zoals jullie zien zit ze gehurkt. Ze heeft haar kaak vast met haar rechterhand en met haar linkerhand ondersteunt ze haar been. Ze heeft natuurlijk heel veel associaties. Maar voor mij heeft het met name een sterke associatie in het je klein maken. Dus van perspectief veranderen, kijken naar iets wat je bezighoudt of wat je ziet vanuit een totaal ander perspectief. En dat is wat dit beeldje ook oproept. Je ziet ook als je om haar heen loopt, om het beeldje zelf, dan zie je dus een prachtige rug in dubbel S gevormd. En je ziet ook veel donker-licht contrast. Dat vind ik eigenlijk zelf dat de kunstenaar dat prachtig heeft gedaan. En wat zo mooi is, ze neemt een soort rustende houding aan. Dit zie je dus eigenlijk nog steeds wel heel veel in Indonesië. En daar noem je dat doedoe. Die houding noem je doedoe. En dat is dus de houding om wat dichter bij de grond te zitten. En eigenlijk ook een kwestie van rust nemen. Dus totale ontspanning, een soort bezinning. Ze kijkt ook een beetje peinzend voor zich uit. Alsof ze staart van wat gaat mij gebeuren? Wat zal de toekomst mij brengen? En dat vind ik wel eigenlijk een hele sterke symboliek wat er dus zit in dit beeldje. Echt een prachtig, prachtig beeldje om een keer te komen bewonderen hier in Castricum.